Du hörst Hoffnungsbotschaft mit Walter Niefeld. Lieve vriend, lieve broeder, lieve zuster, ik freue mich, dat je weer da sind. Jezus is dat leven, dat eeuwige leven. Jezus is de Auferstehung. Dat heet, wanneer we aan Jezus leven, dan hebben we eeuwig leven. Dat zegt de Bibel ons, Johannes kapitel 11, vers 25. We hebben eeuwig leven in Jezus Christus. Dat is wonderbaar. Dat is zo groot, dat we weten, dat we in Jezus Christus eeuwig leven hebben. Hij heeft niet meer leven te geven, hij is dat leven. Hij zegt, ik zie dat leven. Ik zie de waarheid. Ik zie de waarheid. China komt hem voorder als bloosters mij. En wanneer hij dat zegt, dan meint dat geen andere waarheid heeft. Dat is niet, ja, ik leef aan Jezus, maar ik zie ook nog een goede mens. En ik doe nog dit, en ik ga hier naar de church, en ik heb me diep beloten. En ik doe nog dat woord Gottes predigen, en alles taub wordt dan ongeveer handreetje. Nee. Dat leven heeft plus Jezus. Weet je veel gouden tonen? En dat tonen wat God dan zegt, dat is schijn. Maar dat gouden tonen, dat heeft ons niet het leven. Het churchje hier, dat heeft ons ook niet het leven. Gouden Mennonieten zijn, heeft ons ook niet het leven. Dat leven heeft mooi Jezus Christus. Ik ga een vraag aan die. Luistert u aan Jezus Christus? Luistert u dat hij dat leven is, dat eeuwige leven, voor die familie? Dat hij de enige is, die eeuwig leven geven kan? Ik laat die ander te beden. Herr Jezus, vandaag wel we zeggen dat we aan dich leven. En we leven dat u dat leven best, dat u dat eeuwige leven best. En vandaag laat we die aankomen aan ons hart en schenk ons dien leven, dat eeuwige leven. En maak ons vrij van allen beisen en wasch ons rein met in bloed van alle zonde en vul ons met in gouden heiligen geest. Dat beten we in die naam Jezus. Amen. Dit ist eine Produktion von Jesús Responde al Mundo de Hoy. Töp mag bei den Namen Jesu groß schreiben über Paraguay in der Welt. Kontaktiere uns unter info@jesusresponde.com.